Maf, hè, zo'n lichtmuseum. Ja, maar daar doen we echt helemaal... Hou je trouwens een beetje afstand? Maar daar doen we helemaal niks aan. Nee, ook wij zijn dicht natuurlijk vanwege het coronavirus. Maar hebben we er iets op gevonden? Ja, dat dacht ik. Als jullie niet naar ons museum kunnen komen, komen wij gewoon naar jullie toe. Dus hou de komende tijd onze Facebookpagina goed in de gaten. Waarom ga jij eigenlijk? Voor de scherpzinnige onder ons, dit is een boek. Een doodnormaal boek. Ik leg het hier neer en het doet me helemaal niets. Het slaat me niet, het bijt me niet, het heeft 0 lading. Hoe anders is dat voor dit boek? Mein Kampf. Tijdens rondleidingen moet ik nog wel eens uitleggen dat de titel ervan niet slaat op de meer beruchte kampen van het naziregime, maar op Hitler zelf. Vrij vertaald, mijn strijd. Ook dit is gewoon een boek. Ik kan het daar neerleggen en het doet me niks. Het slaat me niet, het bijt me niet, het doet me geen pijn. Maar toch veroorzaakt alleen al het zien van dit boek een bepaalde reactie. Wauw, dit is niet zomaar een publicatie. Dit betekent wat. Toen het een paar jaar geleden opnieuw werd uitgegeven, veroorzaakte dat een heleboel discussie. Maar waarom eigenlijk? Wisten jullie dat Hitler geprobeerd heeft om aan de macht te komen? Nou ja, hij is uiteindelijk aan de macht gekomen natuurlijk, maar dat hij het eerder ook al een keertje geprobeerd heeft, in 1923. Alleen liep dat minder goed af. Voor Hitler in ieder geval. Hij werd opgesloten in de gevangenis en kreeg 5 jaar naar zijn broek gegooid. Alleen van die 5 jaar hoefde hij uiteindelijk maar 10 maanden uit te zitten. En die 10 maanden die heeft hij nuttig besteed. Hij kon er zelfs een heel boek in schrijven. Dit boek, Mein Kampf. En dat zou nou niet bepaald een onschuldige streekroman worden. Sterker nog, het werd een van de meest beruchte boeken ter wereld. Met als oorspronkelijke titel 4,5 jaar van strijd tegen leugens, domheid en lafheid. Catchy titel, hè? Hitler werd uiteindelijk ook aangeraden om die misschien iets te verkorten. En zo werd het Mein Kampf. 720 pagina's warrige taal. Maar echt. Zinnen zijn soms zo lang dat je aan het einde nog niet meer weet hoe die zin nu eigenlijk begon. Eindeloos veel herhaling en indoctrinatie. Zelfs bondgenoot Mussolini kwam er niet doorheen. Het is deels autobiografisch en bevat erg veel onzin. Waar ging het boek nu precies over? Mein Kampf gaat over persoonlijke zaken zoals Hitler zijn jeugd, maar vooral verdedigt hij de dolkstootlegende. Een vermeend complot van communisten, joden, pacifisten en andere landverraders waardoor Duitsland de oorlog zou hebben verloren. Vooral die tweede groep moet het flink ontgelden. De joden. In tegenstelling tot het superieure Germaanse ras waren dit maar Untermenschen die het verdienden te verdwijnen. Voor hen was er geen plek in het Groot-Germaanse Rijk dat meer ruimte, levensruim nodig had. Die ruimte werd gezocht in het oosten van Europa, maar daar woonden toch al mensen? Wie goed las, kon uit deze rare en vage tekst al de contouren van een nieuwe wereldoorlog ontwaren. En van dat rare en vage boek hebben wij een heel erg bijzonder exemplaar bij ons in de collectie. Het werd door Adolf Hitler geschonken aan Arthur Seyss-Inquart, die later de hoogste natie in Nederland zou worden. Er zijn er slechts 15 exemplaren van. Ons exemplaar zijn we extra blij mee, omdat we het weer terug hebben. Het is namelijk een keer gestolen geweest en werd teruggevonden op een Belgische zolder enkele jaren later. Ja, maar is dat boek dan wel echt van jullie? Ja, dat boek was echt van ons. Een van onze archiefmedewerkers had er namelijk een aantekening in gemaakt. Onomstotelijk was dit de zeer zeldzame Mein Kampf uit Oorlogsmuseum Overloon. En nu staat het boek weer veilig achter tralies.
Precies waar Hitler destijds ook had moeten blijven. Maar helaas kwam hij wel vrij. En in 1933 werd hij de leider van Duitsland. Het boek werd een bestseller. Miljoenen werken vlogen over de toonbank. Onder andere doordat elk Duitse echtpaar het werk cadeau kreeg van de Duitse gemeentes. Tekst, symbolen, film. De nazi's waren overal. Ze doordrongen het straatbeeld. En naarmate de tijd verstreek werd de sfeer steeds grimmiger. Wat ooit begon als een raar, onsamenhangend en opruiend boek, werd stap voor stap waarheid. Wie had dat ooit gedacht? Niet verwonderlijk werd het boek na de oorlog verboden en het zou nog vele decennia duren voordat het weer gedrukt mocht worden, met kritische aantekening. Dit is gewoon een boek, het slaat me nog steeds niet. De pen is machtiger dan het zwaard en net zo scherp. En woorden bijten wel degelijk. Miljoenen mensen lazen een boek waarin hele groepen werden weggeschoven, afgeserveerd, als minderwaardig werden beschouwd. Een haatdragend gedachtegoed van een kwaadaardig regime. Je zou maar tot een van die groepen behoren. Gelukkig is dit allemaal verleden tijd. Toch?